Om 4 uur vannacht krijgt de brandwacht de eerste melding van een brand, vlakbij het Christellikgebouw. De Schottenbalers bezocht zo volle mogelijk auto's uit de garage te heljen, maar al gauw wie er geen houden meer aan. Een paar uur later wordt de omvang van de skeer echt duidelijk. Het belangrijkste is natuurlijk om de brand zo vol mogelijk in het compartiment zelf te houden. Dus we hebben heel snel opgeschaald naar grote brand en zeer grote brand. Echt met de bedoeling om het pand zo vol mogelijk intact te laten en de brand te beperken tot het voorste gedeelte. De brandwacht kon pas in 8 uur van de morgen zijn brandmeester Jaan. Uit metings blijkt dat er geen gevaarlijke stoffen vrij kan binnen. We hebben opgeschaald naar zeer groot. Dat betekent dat er 4 tankauto's spuiten met binnen. Ik heb er 2 heuwerkers, één van Ljouwert en één van Haas. En we hebben 2 keer een grootschalig watertransport uit Burgum en uit Grauw. Ja, als officier van Chase ik praat met de eigenaar. Hoe wie die eronder? Nou, toen hij weer kwam, werd het ook voor die man een drama. Hè, want als hij bedroeg is wel voort. En nou, hij is nou op dit moment aardig rustig en de zaak aan het regelen om deze zo snel mogelijk verder te kennen. Het grootste pad van het gebouw waart in de Jiskelijn. Een lidspad kon terug inzet van de brandwacht behouden blijven. We hebben in ieder geval geslaagd om de werkplakken achter, de achterkant van het gebouw in de voorstelling hebben behouden kunnen. En de showroom, het voorste gedeelte, is gewoon wij, dus dat zal plat met dat denk ik.